Welkom bij de driedelige podcastserie over Alliantie Positief. Limburgse partners in zorg, welzijn en kinderopvang werken samen. Het doel? Een eerlijke kans op een gezond leven. Ik ben Ruud Kleine, dit is aflevering 1 en vandaag praat ik met... Paul Schetman, voorzitter raad van bestuur van Levantengroep Novizorg. En met? Monique Heffels, bestuurder bij Radar. Kijk, allebei bestuurders aan tafel. Dan snap ik dat woord alliantie meteen al wat beter, Paul. Daar zijn jullie goed in als bestuurders, hè? Allianties. Ja, we zijn heel goed in het maken van netwerk. En dat is denk ik ook nodig als je kijkt naar datgene wat de zorg van ons vraagt. Daar heb je gewoon samenwerkingsverbanden voor nodig met verschillende instellingen. En liefst intersectoraal. Ja, wat vraagt de zorg? Want je zegt wat de zorg op dit moment van ons vraagt. Wat is dat? Dat is juiste zorg op de juiste plek. Ja. Dat is de belangrijkste inhoudelijke rode lijn die voor ons geldt. En detecteer je meer problemen en heb je dus ook specifiekere zorg nodig? Tegenwoordig? Nee, wat je ziet is dat op het moment dat je juiste zorg op de juiste plek toepast en goed investeert in allerlei vormen van samenwerking, dat het mogelijk is om de cliënt de juiste zorg te bieden. En dat meteen gevolgen heeft en voor beheersbare kosten, betere cliëntenzorg en wat iets meer zijn. Ja. Tevreden medewerkers trouwens ook. Ja. Ja. Monique, we hebben het over die alliantie. Je werkt samen. Hoe is dat huwelijk tussen jullie als organisaties? Ja, misschien is het goed om aan de voorkant al te zeggen, want wij zeggen dan keurig voor welke organisatie dat we zijn. Ja. Maar eigenlijk die Alliantie Positief heeft er heel weinig mee te maken voor welke organisatie dat we zijn. Maar eigenlijk is het een groep mensen die gelooft in het anders organiseren van die zorg. Dus wat ik wil zeggen is, als ik bij een andere organisatie zou werken, zou ik ook bij die Alliantie Positief willen zijn. Ja. Omdat we met die alliantie vooral willen laten zien hoe het anders kan. Willen helpen aanjagen om het anders te organiseren. En ook willen kijken van wat betekent dat nou als je in zo'n netwerk met elkaar zaken verbindt. Hoe moet je dat nou governance technisch ook goed doen, zodat je dat ook kunt bestendigen. Ja. Dus dat is eigenlijk wat we proberen te doen. Maar zijn de bestuurders nu de revolutionairen? Want dat kom je niet zo vaak tegen, hè? Daar zitten zeker een aantal voorlopers bij. En dat maakt ook meteen de kwetsbaarheid van die alliantie. En ook, ik denk ook wel het feit dat we hem hebben opgericht. En een aantal van dat soort mensen zwaait af binnenkort. Die gaan met pensioen. Dus we hebben ook een nieuwe lichting nodig. En mensen die ook geloven in het anders organiseren van die zorg. Als mensen met pensioen gaan, dan raak je vaak kennis kwijt, hè? Wordt die ontrokken nog net op tijd? Nou ja, kijk, de mensen die meedoen, of de bestuurders die meedoen in Alliantie Positief, dat zijn eigenlijk allemaal missionarissen. Dat betekent dus op het moment dat ze gaan afzwaaien, en dan gaat een hele lichting afzwaaien de komende 5 jaar, dat je dat op de een of andere manier zult moeten gaan opvangen. En dat kun je alleen maar opvangen op het moment dat je toch een aantal mensen meetrekt in die beweging en voorbereidt op de functie die ze in de komende jaren moeten gaan vervullen. Ja. Nu zitten wij in de regio Zuid-Limburg. Is dat meteen ook de plek waar dit het hardst nodig is? Nee, wij zijn in Zuid-Limburg juist het verste met deze beweging. Omdat we lekker ver weg zitten van Den Haag. Een overzichtelijk aantal partijen hebben. En elkaar goed weten te vinden op een aantal gebieden. Dus samenwerken is er al van oudsher. Jullie slaan nu alleen met z'n allen een andere weg in. Ja, we gaan eigenlijk een overtreffende trap van samenwerking doen. Eigenlijk werken we toe naar een soort van netwerkorganisatie. Dus dat het minder van belang is waar iemand vandaan komt, maar meer welke kennis, kunde en expertise hij met zich meebrengt om de juiste zorg op de juiste plek aan de cliënt te brengen. Ik hoor toch een beetje die revolutie. Hè? Dat is toch wel heel anders wat we gaan doen. Kun je me in een notendop uitleggen, Monique, wat er anders wordt of is? Ja, ik denk voor een stuk ook echt wel al is. Paul probeerde het net al wat te duiden. Een mens met een ondersteuningsvraag of een begeleidingsvraag voorheen, dat kwam ergens bij een organisatie terecht en die ging daar zo goed als mogelijk zorg bij verlenen. Ja. En wat je nu ziet is toch, en dat wordt ook ingegeven door uiteraard ook de financiën die in de zorg enorm stijgen. En ik denk de arbeidsmarktkrapte nu, die gaat ons ook helpen om de beweging de andere kant op te maken. Wat we nu veel meer doen is kijken van wat vraagt nou eigenlijk iemand echt? En is dat nou echt een vraag vanuit de zorg? Of zit er een andere vraag onder? Dus met positieve gezondheid, daarmee kijk je vooral van wat houdt nu iemand eigenlijk bezig? En waar moet je er nou zoeken? Dat kan best op een hele andere domein zijn als dat je in eerste instantie denkt waar die zorgvraag vandaan komt.
Het kan best zijn dat iemand een zorgvraag heeft en uiteindelijk blijkt het eenzaamheid te zijn bijvoorbeeld. Ja. Of blijkt het armoede te zijn bijvoorbeeld. Dus daarna te kijken ga je al veel meer specificeren waar moet aan gewerkt worden. Echt een samenspraak met die burger. En ga je ook kijken door die samenwerking, welke van de partijen heeft daar nou het beste puzzelstukje voor. En voorheen kwam het gewoon bij één club en die deed zijn uiterste best om iemand zo goed als mogelijk te helpen. Maar nu kijk je dus echt veel meer vanuit regie van die burger zelf. Waar zit het voor die burger nu echt? Wie kan daar het beste stukje aan leveren? En dan kan het best zijn dat een klein stukje door Radar wordt geleverd. Een stukje door MIC-PIW. Ja. En een stukje door Levantengroep. Waardoor de burger in kwestie veel beter geholpen is. De burger komen we zo meteen op. Maar we hebben het woord krapte horen vallen. Ja, je leest het iedere dag in de krant. Je komt het overal tegen. Er is natuurlijk ook wel een wapen daartegen. Hè? Want je hoeft je eigen mensen misschien niet zoveel te belasten. Nee, als we de samenwerking inderdaad zo doorzetten zoals we hem binnen een aantal gemeentes al hebben neergezet, dan kun je eigenlijk met veel minder medewerkers volstaan. Dan werk je echt gedegen samen en daar zit een effect in van ongeveer 10-15%. Als je er dan ook nog in slaagt om al die registratie- en vastleggingsflauwekul van financiers te vervangen door een lump sum financiering, ja, dan krijg je nog eens een keertje 10-15% terug in medewerkerscapaciteit. En dan is de schaarste in één keer weer weg. Het ziet er heel anders uit. Ja. Als je erin slaagt, zeg je, dat is dus nog een gevecht, begrijp ik? Nee, in de WMO zijn we redelijk op weg om dat op Zuid-Limburgs niveau in te regelen. We zijn nu ook bezig met de jeugdhulp om het op dezelfde manier te gaan doen. Er zijn experimenten bezig op de zorgverzekeringswet. En we hebben een poging ondernomen om datzelfde ook in de wet langdurige zorg te doen. Maar dat ligt nog bij het zorgkantoor. Ja. Monique, ik hoor net van Paul, we zijn hier best wel al een tijdje goed bezig. We hebben misschien wel een voorbeeldfunctie voor de rest van het land. Komen ze ook kijken en vragen stellen en zo? Ja, ze komen zeker ook kijken. En we hebben zelfs een tijd gehad dat we meer interesse hadden van boven Limburg dan in Limburg zelf. Maar ik denk wat key is hierin, is gewoon het vertrouwen. Hè? Dus we zijn aan het transformeren, we doen dingen op een andere manier, terwijl het hele verantwoordingsmechanisme nog old school is. Nog heel erg op controle gebaseerd. En bij deze manier van werken hoort veel meer vertrouwen. Ja. Dat is wel een weg die je ziet dat we stappen daarin zetten, maar het is wel nog wel een weg te gaan. Het is niet iets wat je in een paar jaar zomaar even veranderd hebt. Maar je bent dus, als ik jou even tussen de regels doorbeluisterd, aan de administratieve druk ook aan het werken, om maar eens even wat te noemen. Ja, zeker. Dat gaan we op basis van vertrouwen doen. Ja, waarbij niet wil zeggen dat niks geregistreerd hoeft te worden. Hè. Begrijp me niet verkeerd. Natuurlijk heb je een stukje registratie nodig, maar het zit hem veel minder op echt het controlestuk. Laat die professional nu maar met die burger kijken wat er nodig is en laat die nou maar de combinaties maken met zijn collega's in de buurt, met de informele zorg in de buurt, met het voorliggend veld, om voor die burger het juiste pakketje samen te stellen waar die burger mee verder kan. Ja, uiteindelijk heb je, Paul, als bestuurder natuurlijk een beetje de taak om jouw professional te laten doen waarvoor hij het vak gekozen heeft. Ja, zei dat de professional dat keurig zelf kan doen. En, als die wordt bestookt met allerlei dossiers waar hij tot 's nachts aan zit te tikken. Je moet hem gewoon de ruimte geven om zijn vak te kunnen uitoefenen. Dus we proberen de regeldruk zoveel mogelijk terug te brengen. En we proberen ook om kennis en expertise van verschillende medewerkers tussen verschillende instellingen met elkaar te koppelen. Ja. Zodat er betere zorg geboden kan worden. Maar het is nog niet ideaal hoor. Want we hebben een tijd gehad dat we met elkaar een team vormden in wijken waar iedereen vanuit verschillende organisaties bij elkaar kwam. Die mensen vinden elkaar. Maar dan is natuurlijk ook het gevaar dat het dadelijk één grote grijze massa wordt. Hè? Dat iedereen alles kan. Dus we zijn daar al een beetje op teruggekomen. Gezegd van je moet niet je moederorganisatie kwijtraken. Want die expertise is natuurlijk wel wat je specifiek maakt in die groep. Vanuit Radar is dat expertise voor mensen met een verstandelijke beperking. Ja. Dus dat moet je wel op peil houden. Want dat is waar je op aangesproken kunt worden in die groep. Nou, bij Levanto is dat wel veel meer op de GGZ gericht. Dus dat is wel waar je voor moet waken. Dus dat is 1. En 2, wat medewerkers ook wel aan hebben moeten wennen. En we hebben natuurlijk in onze experimenten ook wel de medewerkers vooruitgeschoven die daar ook echt zitten. We hebben ook nog wel best veel Florence Nightingales in de zorg werken, hè, die heel graag voor mensen zorgen. Maar deze filosofie is dat je leert mensen voor zichzelf te zorgen.
Dus je zit veel meer in een regiefunctie en veel meer in het creëren van netwerken rondom iemand met een hulpvraag heen, dat je zelf direct overgaat tot het verlenen van die hulp. Ja. Dat is voor mensen wel wennen. Dat is wel een hele andere mindset, hè? Dat is een andere mindset. Als je dit misschien wel soms decennia hebt gedaan op die manier. Ja. Dus daar wordt dan coaching aangereikt of zo, moet ik dat zo zien? Nee, er wordt wel gecoacht. En het is natuurlijk ook zo dat het niet een proces van maanden is, maar het is eigenlijk een proces van jaren. Dus we zijn hier al een jaar of 8 mee bezig, minimaal. Misschien zelfs al 9 jaar. Maar je ziet nu wel dat het echt bewaarheid wordt, datgene wat je van tevoren had aangenomen. Je moet ze natuurlijk ook meekrijgen, hè? Ze moeten daarin geloven. Hebben jullie dingen bedacht om dat voor elkaar te krijgen? Want ik kan me voorstellen dat die mensen zeggen, nou, ik heb een brok ervaring, ik doe dat al een aantal jaar op deze manier, dat gaat best aardig. Waarom moet ik nog op mijn 54ste helemaal om, zou ik maar zeggen? Nee, iedere professional ziet wel het voordeel van samenwerken met andere disciplines en met andere deskundigen. Meestal zit het probleem in het middelmanagement en ook vaker in de bestuurders, die eigenlijk wat minder aan hun maatschappelijke opdracht werken en wat meer aan de exploitatie van hun instelling. Mm. Dus dat zijn wel 2 aandachtspunten in het verhaal. Ja, nou wordt aan gewerkt, begrijp ik. We zeiden de burger, de cliënt, hoe je hem ook wil noemen. Wat merkt die nu al? Het is natuurlijk, we zitten heel breed, hè, dat snap ik wel, allerlei disciplines. Zou die al een verschil merken met 5 jaar geleden? Ja, zeker. Ja. Je ziet ook in de gemeentes waar we dit al langer doen, hè, bijvoorbeeld in Heerlen met Standby, in de rapportage zie je dat ook terug. Hè, en dat zowel kwantitatief als kwalitatief laten we dat ook zien. Dus er zijn ook echt wel verhalen opgehaald bij mensen. En ja, hele mooie verhalen van mensen die gewoon niet meer buiten kwamen, maar nu wel weer een weg naar buiten hebben gevonden en in een wijkpunt vrijwilligerswerk doen. Dat heeft echt wel te maken met op een andere manier kijken en niet zorg verlenen achter die voordeur, maar kijken hoe kan ik jou nou in een stand krijgen dat je weer zelf regie gaat pakken. Dus daar zie je die mindset ook echt wel, dat dat ook wel echt wel werkt, dat burgers ook wel een andere behandeling krijgen, een andere begeleiding, een andere ondersteuning krijgen. Ja. Wat ik wel spannend vind voor de komende periode, je zei net ook de krapte op de arbeidsmarkt. Ja. Hè, en die gaat natuurlijk aan de ene kant enorm helpen, hè, want je kunt niet anders dan bewegen. Het is gewoon niet vol te houden op de manier zoals we het gewoon waren. We hebben natuurlijk hard gewerkt die jaren aan medewerkers van, wat wij dan heel populair noemden, van zorgen voor naar zorgen dat. Maar met die arbeidsmarktkrapte zul je nog een stap verder moeten. En dat vind ik zelf wel een spannende. We zullen dus veel meer ook die gemeenschap moeten betrekken bij het verlenen van ondersteuning en zorg. En met de gemeenschap bedoel je familie, buren, ja? De plaatselijke bakker. Die zullen allemaal rol moeten gaan pakken. Dus dat je echt weer veel meer gemeenschap krijgt, echt samenleving. Waarbij ook kleine ondersteuningsvragen ook veel meer in die wijk gaan landen. Dus je gaat eigenlijk van zorgen voor, de Florence Nightingale naar zorgen dat, meer op regie coaching gaan zitten. Nu naar eigenlijk samen zorgen. Dat is nog een andere mentaliteit. En dat doen we dan volgens mij binnen 10 jaar ga je dan eigenlijk 2 keer zo'n mentaliteitsbeweging maken. We kunnen niet anders. Maar het is ook wel spannend, vind ik. Ja. Om te kijken of je iedereen ook weer in die modus weer goed kunt meekrijgen. Maar die mensen in het veld moeten dus zo'n partner of gezin of de buurt, zou ik maar zeggen, meekrijgen. Ja. Dat is ook nog een vak, zeg. Ja, dat bedoel ik. Ja. Daar wordt wel een hoop van gevraagd. Ja, dat bedoel ik, ja. Ja, goed, we hebben ook medestanders, hè, want de woningcorporaties hebben eigenlijk hetzelfde probleem. Dat betekent dus dat we onze krachten aan het bundelen zijn met de woningcorporaties. We bundelen onze krachten met de informele zorg. Onderwijs ook, ja. Ja. Dus het wordt steeds breder. Ja. Ja, en noodgedwongen door de krapte. Ja, goed, dat helpt altijd een handje natuurlijk. Hè. Je zal wel moeten. Ja, zeker. Hey, ik hoor, we zijn al eigenlijk een paar jaar bezig en zitten in een traject. Dat gaat ook nog wel een aantal jaar door, hè? Ja, je kunt er gif op innemen dat het minimaal nog 5 tot 10 jaar nodig heeft. Kijk, en daarom Alliantie Positief. Ja. Dat is een mooie brug. Ja. Want daarom zeiden wij, we moeten ons met een paar mensen bij elkaar pakken en zorgen dat we veel meer podium geven. Want het gebeurt op heel veel plekken. Hè? Niet alleen door de organisatie waar wij dan toevallig bestuurder zijn, maar echt hele andere organisaties zijn ook hiermee bezig met deze beweging. Dus als je nou podium kunt geven van die beweging, kunt laten zien en daardoor kunt inspireren, dan kan die beweging ook groter worden. Dan kunnen ook anderen het op gaan pakken.
Ik denk dat we best wel met een paar mensen zijn die ook wel links en rechts kunnen aanjagen. Dus ook wel links en rechts een duwtje kunnen geven of kunnen meedenken. En dan help je deze beweging wel mee voort. Ja. En hopelijk dat er meer mensen zich ook aansluiten bij die alliantie. Ja. Dus er is ook een soort geloof van in een gezamenlijke behoefte in de breedste zin van het woord zorgt ook automatisch voor een mentaliteitsverandering vanuit de gedachte, we zullen wel moeten. Ja, we proberen er eigenlijk een onomkeerbare beweging van te maken. En ik denk dat we dat punt inmiddels overschreden zijn. Maar dan is het nog altijd de kunst om het goed naar het einde te brengen. En daar heb je gewoon mensen nodig die geloof hebben in die beweging. En dat ook op een positieve manier willen uitdragen. Ja, we hebben wel eens gezegd, dit is eigenlijk niet van eerst geloven dan zien. Maar dit moet je eerst zien en dan ga je het vanzelf geloven. Ja. Dat is eigenlijk de beweging die we brengen. En door juist de voorbeelden te verzamelen en die podium te geven, zijn het niet alleen maar de woorden van een aantal mensen die, de believers, maar dan laat je echt zien wat het doet. En het mooiste vind ik altijd nog de verhalen van medewerkers en de verhalen van burgers zelf. Ja, die zijn sprekend. Nou ja, als je je ogen open doet, zie je het. Als ik jullie zo beluister, dat is onontkoombaar. Zijn de bestuurders, de beide aan tafel, dan nu ook al tevreden, of nog niet? We zijn nooit tevreden. Is dat het kenmerk van een bestuurder misschien wel? Nou ja, ik denk dat op het moment dat je een missie hebt, en we hebben alle twee een missie, dat je ervoor moet zorgen dat die gaat slagen. En dan is het even de vraag hoe oud je bent, of je dat slagen nog meemaakt in dienst van een organisatie, of dat je dat van de zijkant meemaakt op het moment dat je zelf onderdeel wordt van de zorg. Voor mij is het laatste van toepassing en voor Monique natuurlijk het eerste. Ja. Dus proefondervindelijk, kom je erachter ooit, Paul? Zeker. Ja, laten we dat nog even voor ons uitschuiven, maar toch. Nee, maar ik organiseer gewoon mijn eigen zorg op dit moment. Ja, dat is wel heel slim. Ja, daarom. Ja. En ik duw jouw rolstoel tegen die tijd. Ja. Het blijft een alliantie. Het blijft een alliantie. Ja. Dank jullie wel. Ja. Graag gedaan. Dit was aflevering 1 van de podcast over Alliantie Positief. Meer informatie vind je terug in de show notes. Volg en like deze podcast in je podcast-app. En heel graag tot een volgende keer.